Een klimaatlabel voor woningen moet kopers bewuster maken van de risico's, zoals overstromingen. Je koopt een huis, dat is de duurste aankoop in je hele leven. Dan wil je wel van tevoren op de hoogte zijn van de verschillende klimaatrisico's. En verder in het nieuws vandaag. Huisarts Light mogelijke oplossing voor artsentekort. En ondanks 2 keer kanker blijft Priscilla positief. Goedenavond. Huizenkopers moeten bewuster worden van het overstromingsrisico van een toekomstige huis. Onderzoekers pleiten daarom voor het invoeren van een klimaatlabel voor woningen, vergelijkbaar met het energielabel. Het overstromingsrisico kan namelijk de waarde van een woning beïnvloeden. Het is nu weer rustig in het Limburgse Valkenburg. De kleine Geul is een kabbelend beekje. Maar eerder dit jaar waren er flinke overstromingen. Als je wetenschappers moet geloven, gaat dit overal in de wereld vaker gebeuren door klimaatverandering. Daarom willen deze onderzoekers van de Universiteit Maastricht dat er een verplicht klimaatlabel voor huizen komt. Je koopt een huis, dat is de duurste aankoop in je hele leven. Dan wil je wel van tevoren op de hoogte zijn van de verschillende klimaatrisico's. Zo'n verplicht klimaatlabel is volgens de onderzoekers nodig, omdat er anders geen rekening wordt gehouden met de risico's op een overstroming. Ja, mensen zijn koppig en mensen gaan ook uit van het meest positieve natuurlijk. Mensen willen niet denken aan de negatieve dingetjes. Zo'n overstroming is iets wat in de toekomst misschien wellicht of niet gaat gebeuren. Het klimaatlabel kan wel invloed hebben op de prijs van een woning. We verwachten dat die effecten van een klimaatlabel nog niet zo erg gaan worden dat opeens iedereen met een waardeloos huis zit. Dat is natuurlijk wel het geval op het moment dat die overstromingen daadwerkelijk plaats gaan vinden. En we gaan naar verslaggever Mercy Kabermans. Die staat in de nieuwbouwwijk De Mortieren in Middelburg. Mercy, hoe staat het daar eigenlijk met het overstromingsrisico? Nou, eigenlijk niet zo heel erg goed. Deze wijk die ligt op het randje van de zogenaamde badkuip van Rittem. En als hier een grote overstroming zou zijn, dan zouden sommige huizen in deze wijk wel tot 5 meter onder water kunnen komen te staan. Ja, is dat al iets waar kopers rekening mee houden bij het kopen van een woning daar? Nou, dat lijkt eigenlijk niet echt een issue te zijn voor mensen. Toen hier die wijk gebouwd werd, waren er al wachtlijsten voor een woning. En nog steeds is de wijk heel erg populair. Je hoeft maar een bord te koop in de tuin te zetten en je huis is weg. Enig idee hoe het hier staat met het overstromingsrisico? Absoluut niet. Het zou wel eens meer dan 5 meter kunnen zijn, de waterstand bij een stevige overstroming. Zo, dat is niet mis. Nee, ik heb eigenlijk geen idee. Ik weet dat we iets onder zeeniveau leven, maar geen idee hoe laag. Nou, het zou zo'n 5 meter kunnen zijn dat het water hier staat. En dan kijk ik naar uw woning, dan denk ik nou, misschien op de zolderverdieping nog net droog. Ja, als ik dat zo zie, dan zou de zolder inderdaad droog moeten blijven. Dan weet ik waar ik mijn bootje moet leggen. Ja, ik zou niet weten hoe het hier 5 meter water moet komen. Ik zou niet weten waar het vandaan moet komen. Een klimaatlabel voor zijn woning ziet deze man dan ook niet zitten. Nou, ik vind het een beetje onzin. Er zijn zoveel dingen, zeg maar, waar je calamiteiten waar je rekening mee moet houden. Als je dat allemaal moet gaan meerekenen, dan denk ik voor mezelf van, ja, waar moet je dan nog gaan wonen? In Utrecht of zo, in de Domme kruip of zo. Het is leuk, je kan er iets mee. Het kan een afweging zijn, maar ik denk niet dat veel mensen het meenemen in de overweging. Ja, Mercy, we zien nu beelden van De Mortieren in Middelburg, maar ik denk dat heel veel Zeeuwen ook willen weten hoe het met hun huis staat. Ja, nou dat kunnen ze weten. Als ze even naar onze website gaan, dan zien ze een verwijzing naar de atlas van de leefomgeving. En daar kun je dus zien of je wel of geen droge voeten houdt bij een flinke overstroming. Mercy Kamermans, dankjewel. De waterschapsbelasting stijgt volgend jaar gemiddeld met 5,5%. Een meerpersoonshuishouden in een huurhuis gaat per jaar ongeveer €16 meer betalen. En hetzelfde huishouden met een koophuis rond de 20. De stijging is onder meer nodig vanwege flinke investeringen in maatregelen tegen de stijgende zeespiegel en het beschikbaar houden van zoet water. De beheerder van het dorpshuis in Krabbendijken wordt niet meer vervolgd voor het kweken van hennepplanten onder het podium van het dorpshuis. Het OM heeft de zaak geseponeerd wegens gebrek aan bewijs. Volgens het OM waren er enorm veel mensen die toegang hadden tot het pand en daardoor is niet vast te stellen wie de kwekerij heeft opgezet. 3 jaar geleden werden bijna 500 planten aangetroffen. De beheerder bleef al die tijd verdachte in de zaak. Hier is dus de moestuin. En je zou zeggen, nou die moestuin die hoort nu leeg te zijn zo'n beetje. Maar wij laten hem altijd lekker verwilderen, want dat is goed voor de bodem, het is goed voor de dieren. Dit is Astrid de Jong. Zij is een van de klimaatburgemeesters van Zeeland.
Dat is eigenlijk een gewoon mens, maar die probeert mensen te inspireren om iets meer voor het klimaat te doen. En eigenlijk gewoon in het dagelijks leven. Tijdens de Nationale Klimaatweek, die vandaag is begonnen, laten Astrid en de andere klimaatburgemeesters zien hoe je zelf iets kunt doen om een klimaatcrisis te voorkomen. Want alle kleine beetjes helpen. Aan die grote vervuilers wordt niet zoveel gedaan op het moment. En de kleine mens die kan gewoon heel veel doen. Dus je laat plastic staan in de schappen bijvoorbeeld, bij het boodschappen doen. Neem je eigen zakjes mee. Word bewust van je eigen gedrag. En het begint niet door heel je leven gelijk in één keer om te gooien. Maar het begint wel bij die eerste stap. Het aantal volledig gevaccineerde Zeeuwen is afgelopen maand nauwelijks toegenomen. Sinds september is er in 10 van de 13 Zeeuwse gemeenten slechts 1% aan vaccinaties bijgekomen. In de overige 3 minder dan dat. De groei gaat zo langzaam dat het niet meer te verwachten is dat er ook maar 1 Zeeuwse gemeente de 90% haalt. Rijmerswaal is hekkensluiter met 61% volledig gevaccineerden. En Hulst is koploper met een vaccinatiegraad van 85%. En in de noodopvang in de Zeelandhallen zijn nog eens 11 bewoners en 2 medewerkers positief getest op corona. Net als vorige week is het grootste deel van de besmette bewoners overgeplaatst naar een andere locatie van het COA. Vanwege de oplopende besmettingscijfers werden de bewoners afgelopen vrijdag en gisteren getest. Vorige week testten 49 bewoners positief op het virus. En straks in deze uitzending, nieuwe functie bij huisartsenpraktijken moet het werk van huisartsen gaan verlichten. Maar nu eerst Priscilla uit Tolen. Ze kreeg op haar 5e nierkanker en 2 jaar later werden er uitzaaiingen gevonden. Uiteindelijk overwon ze de ziekte, maar toch is het leven van de Tolse nooit meer hetzelfde geworden. In de documentaire Later vertelt ze over de impact die de ziekte nog altijd heeft op haar leven. Maar ze kiest ervoor vooral positief in het leven te staan. Uit de koude kant uit. Dit is mijn knuffel, Jacob. Dat is de knuffel die ik mee naar de hemel wilde nemen. Ik zat wel op het randje. Maar ik heb de laatste behandeling gehad. Als die niet zou werken, dan was het gewoon klaar, zeg maar. Dus ja, ik was wel heel ziek. Dat draag je altijd in je rugzak met je mee. Dat kun je niet loslaten. Dat is een onderdeel van je. Weet je, want als je 5 bent en je krijgt dat, dan ben je ook gewoon kind af. Ook nu nog heeft de kinderkanker uit haar jeugd gevolgen voor haar dagelijks leven. Ik ben onvruchtbaar en ik ben altijd moe. Ik stap wel moe mijn bed in en ik stap er ook moe gewoon weer uit. En soms stap ik er 's ochtends duizelig uit en dan ga ik het liefst weer terug liggen. Maar ja, dan moet ik ook gewoon door voor het gezin wat ik heb. Want ik ben wel onvruchtbaar, maar ik heb wel kinderen. Want Priscilla heeft samen met haar man een groot gezin gesticht. Door een zoon te adopteren en 3 pleegkinderen te verwelkomen. Kijk, dat heeft ook me gebracht. Doordat ik ziek ben geworden en geen kinderen kon krijgen, heb ik nu wel dit leven. En je moet er gewoon, ondanks wat je meemaakt, echt proberen het beste van te maken. En proberen het om te draaien. Het is zonde van je tijd om in het hoekje van de bank onder een deken te gaan liggen. Dat kun je wel een dagje doen. Dat mag ook, dat moet je zelf ook toestaan. Maar daar moet je op een gegeven moment ook uitstappen. Want dan gaat je leven voorbij zonder dat je dan ervan genoten hebt. En dat is zonde. Ik ben niet voor niks blijven leven. Weet je, en wij zijn gewoon niet een boom die misschien van nature vruchten voortbrengt. Maar wij zijn een boom waar ananas aan hangen, sinaasappels, appels, peren. Wij zijn een renteboom. Weet je, Piet en ik zijn de boom, de stam en alles wat eraan zit is divers. En dat zijn toch, zeg zelf, dat zijn toch de meest kleurrijke en mooie bomen om te zien. Dus ja, nee, dan kan ik toch alleen maar zeggen dat mijn leven zoals dat het nu is. Nee, ik zou er nooit een gum doorheen willen halen. Nee. En de documentaire Later is tegen betaling te bekijken via laterfilm.nl. Huisartsenpraktijken van tegenwoordig zijn kleine medische centra geworden. Nieuwe ontwikkeling daarin is de functie van Physician Assistant, een huisarts light. En nieuw is het dat die nu ook vanuit Zeeland worden opgeleid. Ze zijn een van de wapens in de strijd tegen het huisartsentekort. In de huisartsenpraktijk in Kloosterzande zien patiënten een nieuw gezicht. Manon Riemens werkt hier en is in opleiding tot Physician Assistant. Vertel, wat is er aan de hand?
De komende jaren worden 22 physician assistants opgeleid vanuit Zeeland. Ze gaan een aantal taken van de zwaar belaste huisartsen overnemen. Is het zo dat die duizeligheid gekoppeld is aan alleen overdag of op bepaalde tijdstippen? Nee hoor, Dus gewoon heel de dag door? Heel de dag door soms. Het is vooral voor mij nu heel belangrijk dat ik goed leer een anamnese uit te vragen. En om daar ook structuur in te krijgen. En kijk, uiteindelijk moet ik het allemaal zelfstandig doen en ook een behandelplan. En het totaalplaatje natuurlijk. Dat is nu de eerste stap en daarna weer verder kijken. Ja. Hoe valt het? Heel erg, ja, het is heel leuk. Ja, ik heb het heel erg naar mijn zin. Dus eerst even algemeen onderzoek. Hè? Ja. Hart, longen, hartfrequentie, vooral opletten op hartritme. Saturatie even bekijken, bloeddruk meten en daarna een neurologisch onderzoek. Zo, dan begin ik met de bloeddruk en zo. Ik vind het echt een heel groot voordeel voor het verdelen van de drukte. Je hebt gewoon een extra iemand die spreekuur kan doen. En ze doen dat ook volledig zelfstandig, natuurlijk altijd wel onder supervisie van een van de huisartsen. We verdelen het gewoon, we zien het als een team. De PA's, zoals ze ook wel worden genoemd, zijn een soort huisarts light. Ze gaan patiënten met eenvoudige klachten dus zelfstandig behandelen. Ze nemen diagnoses af, mogen medicijnen voorschrijven en doorverwijzen naar medisch specialisten. Al meer de alledaagse klachten, dus de oorpijn bijvoorbeeld of de kniepijn, de rugpijn. Dat kan heel goed bij de PA. Maar meer de wat complexe dingen, dus bijvoorbeeld de palliatieve zorg of de chronische, moeilijke psychiatrische klachten, die komen dan wat meer bij ons. Nu heeft een huisarts een hele andere opleiding, achtergrond. Ben je niet bang dat je dingen over het hoofd gaat zien? Nee, eigenlijk niet. Ik heb zelf natuurlijk ook gewoon een aantal jaren gestudeerd al. En er wordt heel erg ook gewoon geleerd van weet wat je vooral niet weet. En weet wanneer je aan de bel moet trekken. En het is niet erg als je iets niet weet, want het is erger als je twijfelt en doorzet dan dat je hulp erbij roept. En we kijken heel veel mee. Dus we overleggen vaak tussendoor als een spreker heeft gedaan bijvoorbeeld. En er zijn wat dingen die nog open zijn of waar ze over twijfelt, kijken we altijd mee. En dan sturen we zo het beleid bij. Dus we doen het eigenlijk nog wel voor een groot deel samen hoor. Mijn inzien is allemaal goed. Prima, goed. Ja, zeker. Ja. Goed gedaan. De 2 Zeeuwse huisartsenverenigingen hebben de opleiding in Zeeland van de grond gekregen en zijn trots. En hoe mooi is het niet als je als toekomstige huisarts met PA's mag werken. Dat moet toch de aantrekkingskracht zijn om hier te willen werken. Dus wij hopen daar ook mee te scoren. Is dit de toekomst van de huisartsenpraktijk? Ja, in Zeeland zeker, maar ik denk ook voor de rest van Nederland. Het is een deel van de oplossing in het huisartsentekort, denk ik. Ik denk dat de kar nu rolt, dat er ondersteuning komt naar die huisartsen. En dat zeker weten nog meer PA's zullen gaan volgen. Goed? Oké. Ja. Veel beterschap in ieder geval. Dank u wel. En tot de volgende keer. Kijk, beterschap mevrouw. Dank u. Dag hoor. Ja, kom goed. Dag hoor. Het was een prachtige dag met zon, strak blauwe lucht en maximaal 17 graden. En ik hoop dat je ervan genoten hebt, want morgen start nog zonnig. Maar in de middag neemt de bewolking en de buienkans toe bij een krachtige wind uit het zuidwesten. Kortom, een friendly reminder dat het toch echt herfst is. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. Een fijne avond en tot morgen.